Tremelo is naast het geboortedorp van Pater Damiaan ook de thuisbasis van wielrenner Miel van Kest. Geliefd was hij zeker, want de naam van deze brasserie is helemaal aan hem gewijd. De ziel van Miel van Kest hangt hier nog altijd rond, al was het maar door de vele foto's die aan de muren hangen. Elk meubel en decoratiestuk in deze zaak ademt geschiedenis. De typische houten bistro-stoelen komen uit Egypte. En aan de bar vind je delen van een oude Poolse apotheek en een oude zaadhandel terug. Ken je klassiekers, zegt men wel eens. En dat geldt ook voor de menukaart. Stoofvlees met frietjes, een goede steak of sappige spareribs. Maar ook wie zin heeft in een frisse salade of een visgerechtje vindt zeker zijn goesting. Daarnaast hebben we vernieuwende gerechten uit de wereldkeuken en uiteraard seizoensgebonden suggesties. Grotere groepen tot 50 mensen zijn uiteraard ook van harte welkom bij Miel van Kest. Zij kunnen rustig plaatsnemen in het zaaltje achteraan. Voor de kids is er een fijne tuin en binnen is voor hen een speciaal hoekje gereserveerd. Brasserie Miel van Kest. Waan je weer even in het tremolo van toen.